Als ik iemand zie die mijn hoed draagt, dan krijg ik daar een blij gevoel van. En het is ook een waardering. Zo zie ik dat. Ik ben Irene van Vught en ik ben hoedenontwerpster van beroep. Ik heb een atelier aan de Oudegracht en daar maak ik zelf de hoedencollecties en ik geef ook workshops, hoeden maken, tassen maken. Toen ik voor het eerst in aanraking kwam met het idee dat je zelf hoeden kon maken, was ik op een feestje en iemand vertelde dat ze ooit eens een cursus bij een oude mevrouw had gedaan in Rotterdam. En dat leek me zo leuk, dus ik dacht van ik ga haar ook bellen en kijken of ik daar misschien ook les kan krijgen. Nou, dat kon. En zij heeft me eigenlijk de kneepjes van het vak geleerd en mij enthousiast gemaakt om daar verder mee te gaan. And kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. Uit het Centraal Museum heb ik een hoed gekozen die gemaakt is van veren, knalgroene veren, die helemaal mooi dakpansgewijs op die hoed geplakt zijn. En ik vind het een ontzettend leuk, frivol beeld geven. Uitbundig. En doordat al die veertjes zo mooi geplakt zijn, lijkt het bijna een vacht te worden. En wat ik zelf grappig vind, is dat dan mensen eigenlijk hun haar bedekken met weer een soort huidbedekking van vogeltjes. Als mensen naar die hoed kijken, hoop ik dat ze het gevoel krijgen van een soort zwierigheid, een soort frivoliteit. En het geeft dus ook echt iets van een tijdsbeeld weer. Veren van vogels zijn voor mij ook een inspiratiebron. Ik heb een aantal collecties gemaakt met het thema veren. Maar dan gebruik ik niet het veren van vogels op zich, maar ik maak ze na van een ander materiaal. But in your dreams, whatever they be, you've gotta make me a promise, promise to